Wie heeft er het meeste contact met de locals? Nou, er is maar eentje. En dat is deze. Wie is de beste Afrikaanse danser? In Nairobi. Ja. Bij een soort foodtruck iets waren. Toen gingen papa en mama ook dansen. En Ja, bij de Leun en ik Alchemist. keken op een afstandje. Hij danste echt niet op het ritme. Het was echt best Hij wel heeft gewoon gênant geen voor ons ook. ritmegevoel. Wij zaten Wij daar zaten echt te van, kijken van... wij kennen hem niet. Wie is dat? Give me overdose, oh baby, Samankwe. Alta play soundboy. Wayne, we the business. Baby, I don't get another sponsor. Bang, bang, bang. Samankwe, go. Het was het idee van mijn dochter om naar Afrika te gaan. En toen we met elkaar gingen zoeken, toen kwamen we uit bij Charlie's Travels. Bij Mavoors vond ik het wel bijzonder omdat wij echt de eerste familie waren die daar kwam. Dat we daarna dan gewoon in het wild, in het bos gewoon gingen kamperen. Dat was best wel speciaal. Toen we 's ochtends wakker werden, ik vond het zo'n euforisch gevoel van meer hebben we dus niet nodig. Een vuurtje voor de warmte en met elkaar in een tentje. 2 vingers in de neus. Yeah. Dat, heavy hè? Happy, maar ik ben echt heel blij. Oh jezus, kijk. Kijk naar het water. Want het is niet heel goed zicht, maar je ziet wel een klein gedeelte. Wat ons opviel gedurende de reis, dat heel veel mensen openstaan om jou te ontmoeten en om jou te spreken. Onderweg naar de Masai Mara, laatste overnachting. En we zijn bij een bekendheid hier in de streek. Die jongen daar in het, kan je bijna zeggen. Bekende artiest, die maakt een opname van zijn nieuwe clip. Dus, doe mee. Ik zei al, helemaal aan het begin van de vakantie, ik wil graag een genuur zien. Maar volgens bij dat is echt Masai wel Mara leuk. zagen we er echt 10.000 of zo. Ja. 10.000. Bij de migration. Het duurde echt een uur of zo, want het waren er zoveel. En dan reden we een stukje verder en dan ging die slinger weer ietsje verder. Goedemorgen. We zijn vandaag op Kisumu-meer. We doen een bootsafari. We gaan de hippo's bekijken als het goed is. Heel veel zin in. Ik ga even mijn dochters laten zien. Zit voor in de boot. Titus die is de driver. En we gaan een superleuke tocht maken. Kakabiri Beach. We zijn een uurtje in een boot hier naartoe gevaren. En Pleun kan echt eindelijk lekker zwemmen. Hij zit zich 14 dagen op verheugd. Kijk dan. Was het toch? Eigenlijk ben je non-stop met z'n vieren in contact met anderen. Maar als je naar onze andere vakanties gaan we met een camper vaak naar verschillende landen in Europa. En dan waaieren die kinderen uit als je op de camping bent of zo. Hè? Maar hier ben je zoveel met z'n vieren dat ik denk oprecht dat we elkaar ook weer anders hebben gezien. En je denkt dat je je kind heel goed kent en toch... door zo soort intiem met elkaar te zijn, word je ook weer door je eigen kinderen verrast en zie je dat zo? Of ervaar je dat zo? Of jeetje, wat stel je mooie vragen? Of wat kan ik ook weer van mijn eigen kinderen leren?